Dit is de nieuwe plantaardige brake cleaner van CycleOn. Voor een optimale werking ga ik je laten zien hoe je dit product het beste toepast. Daarbij wil ik van tevoren aangeven dat het schoonmaken aan de fiets voornamelijk bedoeld is voor een schijf die niet heel erg vet is geworden, maar gewoon vies is. Door dat schoonmaken optimaliseer je dan de remwerking en voorkom je ook piepen en kraken van je rem. Is jouw remschijf wel ontzettend vet, dan raad ik je aan om de remschijf te demonteren en hem zeg maar gedemonteerd schoon te maken. Verderop in de video laat ik je zien hoe we dat dan gaan doen. En ik geef je ook meteen de reden daarvoor aan. Je wil namelijk niet dat de brake cleaner, dat is uiteindelijk een ontvetter, mogelijk in je lagers loopt en daar de smering van je lagers gaat aantasten. Dus dat is de reden dat we bij een hele vette schijf de schijf demonteren. Ik ga je nu eerst laten zien hoe we de schijf kunnen schoonmaken terwijl dit gewoon aan de fiets zit. Om de plantaardige brake cleaner toe te passen, spuiten we een beetje brake cleaner op een doek. Vervolgens gaan we met de doek de remschijf zelf schoonmaken. Is jouw remschijf erg vies, dan kun je hem het beste demonteren, zoals ik aan het begin van de video al zei. Dan leg hem bijvoorbeeld op een stuk keukenrol, of in ieder geval iets wat mooi schoon is. En dan sprayen we de remschijf in. Zie je al, er komt er een hoop vuil af. Maak hem eigenlijk zo goed mogelijk als schoon. Het ergste vuil eventjes eraf. Even de schone kant even, nog wat meer insprayen. Zo. Ten slotte gaan we met een nieuw stukje, mooi schoon keukenrol, de remschijf helemaal schoonmaken. En let er uiteindelijk op dat je niet meer met je vingers aan het remvlak van de remschijf komt. Want ook je vingers zijn soms wat vet. En dan ja, is dat alweer het begin van het eerste vet op de schijf. Dus dat moet je voorkomen. Tot slot wil ik je nog even als tip aangeven dat bij het terugmonteren van de schijf je even goed op de draairichting moet letten. En die wordt vaak wel aangegeven met een pijl.